stand van deze wedstrijd 23-25 in het voordeel van PKC. PKC van harte gefeliciteerd met het behalen van de Koninklijke-finale. En volgende week zaterdag natuurlijk veel succes in Amsterdam. Het zit erop. Ja, het zit erop. Jammer. Maar ik denk dat we hier het vochten hebben voor wat we waard binnen. En dat we volle beter winnen dan vorige week. En ik denk dat we dat verplicht winnen richting uzelf en richting het publiek. Dus ik vind dat we hier echt die vechtlust en strijd en lef wat we vorige week een missie hier gebracht hebben. Dus ik denk dat we ondanks het verlies toch trots op onze ploeg kunnen wijzen. De voorsprong is voor LDRK door een doelpunt van Marjolein Kroon. De stand is 2-0 door opnieuw een doelpunt van Marjolein Kroon. Door het doelpunt van Femke Faber. De stand is 4-0 door opnieuw een doelpunt van Femke Faber. Wat een bliksemstart. Ja, nou, wij vinden alle jaar eens dat de start moest goed wezen. Vorige week komt ze gelijk, heel snel komt ze heel dik achter. Ja, dan is het zo moeilijk om terug te knappen. Dus de start is cruciaal. En we zijn, zolang we in de race bloeien, een beetje eraan kunnen bloeien, dan hebben we een hele grote kans dat we in de tweede helft naar uw stal lopen. De stand is 8-10 door de score van Erwin Zwart, zijn derde doelpunt. Ook het derde doelpunt voor Laurens Leeuwenhoek. Hij brengt de stand op 8-11. Ja, dit is natuurlijk een geweldige wedstrijd. Er zit alles erop en eraan. Een emotie, mooie goals, misters enzovoort.
Prut de spanning natuurlijk. En als je het best iets spannend is, dan zit het niks sowieso. Een voorsprong voor Eljudica, 18-17, doelpuntenmaakster Femke Faber. 21-22 score van Laurens Leeuwenhoek. Doelpunt van Femke Faber. Ze is dit net ongelooflijk missen. Ja, die krijgt even een rondje en iedereen ziet erachter en die ziet er voorbij. Ik heb hier Sontje hier vertrouwd en maar alle plezier korfballen. Natuurlijk ging ik dat missen, maar het is nou tijd voor ik horen leuke dingen. En hier zoek ik wel even weer waarom of ik het mist heb of net. Ik weet wel zeker dat ik het mis heb, maar of ik het roer heb om weer te beginnen. En ik ga nou eens horen leuke dingen ervan en dan zoek ik een deal. Bon chien. Tja.